Ik wil eigenlijk een beetje ouderwets thee drinken. Ja. En daarvoor zie ik gruuskus. Hij heb ik gruuskus voor in de thee. Kruisjes. Dat is een goede vraag. Kruisjes voor in de thee? Ja, wij wonen hier nu 2 jaar. Ja. En we zijn nog niet helemaal ingeburgerd. En daar hoort natuurlijk de Friese taal bij. Ik kan het redelijk goed verstaan. Een gesprek kan ik volgen. Maar hele specifieke termen. Ja. Hey Miek, je spreekt met Tom. Ik heb een klant in de winkel en jij als deskundige weet vast al wat het is. Er wordt gevraagd in het Fries naar gruusjes. En ik kom wel zo ver dat het een soort van suiker is in de thee. En een beetje kandijachtig product. Kandijsuiker, oké. Maar dat heb je niet. En wat komt er het dichtst bij in de buurt? Waar staat voor jou de suiker? Een gruuske is een kandijklontje. Een koffie met 2 gruuskus, heide ik. Maar geen gruusjes meer, maar gewoon zoekenklontjes dat we erbij willen.